Het meeste keek ik naar de repetities, samen. Met z'n allen, de eerste keer. Ja, dat is spannend. En ja, heel veel zin in. Dus. Ja, Laura en ik hebben het er net al even over gehad. We zitten in de werkgroep Proloog onder andere. En we kijken wel heel erg uit naar dat proloog. Dat is voor ons het begin als we daar in die kerk zitten. En we zijn nu heel bezig met de verhalen te schrijven. En het wordt prachtig. Ja, we hebben er echt een groot gevoel bij. Ja, inderdaad. Ik ben ook heel benieuwd wie dat straks allemaal gaat samenkomen. We voor nu heel aan het werken zijn. En we zitten niet alleen in de werkgroep Proloog, maar ook griem en kostuum. En ik ben ook wel benieuwd wie straks het hele totaalplaatje eruit ziet. Als alle puntjes op de i staan en iedereen de kleier en de kapsels heeft wie het moet zijn. Dat kijk ik ook wel heel goed, ja. Gewoon alles bijeenkomt. Ja. Oh, ja. Eigenlijk vanavond al. Überhaupt het beginnen met het bijeenkomen van de crew, het bijeenkomen van de cast, de lui leren kennen. Gewoon eens fysiek samen zijn om eens te gaan kijken van nou, wij is nu eigenlijk wij. Het is toch een beetje aan elkaar snuffelen en elkaar eens leren kennen. En dat vind ik eigenlijk datgene waar ik al een lange tijd nog moet kijken. Maar ja, hopelijk gaat vanavond en is gebeuren om er eens een groep van te maken. Om er straks ook een show en passie voor te maken. Dankjewel.